Hey, hallo allemaal, welkom bij Stardew Valley. Oeh, ik wil net voorop. Het regent. En al mijn crops worden benat. Oké. Hij heeft één crow weggehaald. Oké, nice. Oké, donderslagen kunnen actueel spullen slopen. Zou er rekening mee. Als je niet wilt dat er iets van je gesloopt wordt, kijk dan uit gewoon voor de donderslagen. Oké, dus 9. 10, 11, 12, 13. Wat heet? Wacht, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20. 20 planten. Ik had eigenlijk moeten weten, want ik heb er 12 in mijn inventory zitten. Nee, klopt inderdaad. Ik heb deze niet meegeteld, maar die moet dus ook wel meegeteld worden. Dus ik heb 21 planten nodig. Het liefste. Eerst had ik genoeg helemaal naar boven. Actueel, gewoon een van die melons verkopen. Of een van die melons in de dingen doen. En de rest van de melons kan ik gewoon gaan verkopen. Want als ik nu gewoon eventjes alvast mijn balance verkoop, dan ga ik gewoon even nieuwe seeds kunnen terugkopen. En dat vind ik gewoon even wat belangrijker. Maar dit hoort dus weer bij de Summer Crops. Er moet Summer Crops nog één dingetje. En dat is iets wat 13 dagen groeit. Of 13 dagen bezig is met groeien. Maar dat blijft dan ook nieuwe geven. Oftewel, daar ben ik hartstikke blij mee. Iets wat nieuwe dingen blijft geven. Wat heb ik hier geluk? Oh, sweet pea. En eentje met een gouden ster deze keer. Laat het geld maar weer binnenrollen, inderdaad. Oké, wat ik ga doen. Dus eerst even een rondje hier omhoog. Want boven kunnen natuurlijk ook spullen liggen. En dan denk ik dat ik daarna ga vissen. Ik neem expres dit rondje om te kijken of hier misschien nog ergens iets ligt. En ja, er zit iets. Het zijn vormen. Jesus. Ik heb een ancient seed. Dus ik heb één eentje minder wat ik hoef te planten. Ik heb ook helemaal niet, denk ik, hier gecontroleerd echt op spullen. Maar deze plant wordt dus eerst wat ik ga doen. En dit is misschien een van de weinige planten die eigenlijk altijd zou kunnen planten. Oké, nu nog even hier linksboven een bezoekje brengen. Oké, niks. Dus het wordt heel simpel, dan moet ik 9 hebben, plus de bijbehorende andere dingetje. Het spul wat je op de grond neer smijt, wat je in de grond stopt voordat je hem plant.
Ik ga Clint Actor heel erg blij maken. 4 uur. Dat betekent dus. Want Clint is natuurlijk maar. Ik heb geluk dat ik nog een koppenbar heb liggen. Oké, dan ga ik zo meteen wel als eerste naar de winkel. Jezus, wat verdien je veel aan melons. Vooral had ik meer seeds nodig, maar dat geeft niet. Als eerste zo meteen even door dit grootstukje een troep heen rotzooien. En dan ja, whatever als ik er niet genoeg geld voor heb. Of niet genoeg seeds heb. $180. Ik kan iets om nog 3 seeds kopen. Dat is nou het aantal fertilizer omwissel wat ik nodig heb qua seeds. Ik had voor mij... ik ga terug naar de farm moeten om te kijken hoeveel seeds ik gewoon weer nodig heb. Oké, dan 9. Ik moet actueel ook 9 fertilizer overhouden. Oké, 40 minuten de tijd om bij de winkel te komen. Dus dan moet ik daar naartoe. Dan kan ik dit verkopen. En dan kan ik daar misschien actueel nog spullen van kopen. En... dit is de eerste echte stormbui die ik ooit heb gehad in het spel. Oké, goed genoeg. Dan heb ik en nog wat fertilizer over. En ik kan natuurlijk een hele farm volleggen. En dat is allebei een heel goed vooruitzicht. Shit.
crapples. Namelijk. ik ga nu als eerste even naar de crapples toe, want die moet ik natuurlijk ook legen. En er weer nieuwe spullen in doen. En als ik dat heb gedaan, dan ga ik eigenlijk maar niet vissen. En daarna ga ik gewoon mijn farm weer wat opruimen. Dan het opruimen toch voor nu een beter idee is. Ah, oh, daar loopt Willy. Een paar corals. Oeh shit, ik heb 2 met een gouden ster gewoon in 1 keer. Fuck me. Daar ben ik echt blij mee. Gewoon het meer krijgen voor foraging heeft me tot nu toe echt gewoon zo goed geholpen. Ja, het opruimen van de farm is definitief meer waard dan nu gaan vissen. Oké. Als jij me dat allemaal op niveau gaan verkopen, dan knuppelt hem neer met de ho. Dan jat ik hem maar gewoon van je. Oh, ik heb wel het idee dat ik kan hier natuurlijk ook vissen. En actueel, ik heb hier ook nog de vis van nodig. Plus night fishing. Als ik nu even iets vang. Al is het nu eventjes alleen maar troep. Dan kijk ik daarna ook even naar mijn inventory space. Een holybird. Een halibut. Oké, heb ik niet nodig, maar toch leuk om te vangen. Kijk hem op. Om 10 uur ga ik mijn gozerje terug naar de farm brengen. En laat me alsjeblieft iets van rotzooi opvissen. Oké, dat is waarschijnlijk één van de speciale vissen. Een van de speciale standaard vissen. Die ik gewoon. Waar ik gewoon heel veel problemen mee heb. Oké, dat is rotzooi. Ik bedoel, geeft die rotzooi maar aan mij. Daar kan ik wel op mee. Hoe zal het eigenlijk zitten met mods voor Stardew Valley? Nou, dat doet natuurlijk gewoon of ze er zijn in principe. En als ze er zijn, wat voor mods het ongeveer zijn. Ik ben best benieuwd. Niet dat ik ze ga gebruiken. Misschien op een andere save-file, maar als er mods zijn, ik kan daar misschien nog wel eens voor kijken ook. Kijk, als daar kleine dingen zijn die de prijs een beetje verandert van elkaar, dan vind ik het ook goed. Dan ben ik die eigenlijk nog wel van plan te gebruiken.
Nu zijn het eigenlijk allemaal iedere keer van die statische prijzen. Van die aantallen die je eigenlijk op alles een aantal keer kan zien. Dus de ene kost 100 en de andere kost 100. Maar dat het een beetje gevarieerd wordt ofzo. Maar dan wel natuurlijk tussen twee verschillende spullen, niet tussen twee dezelfde dingen. Zo'n soort mod lijkt me eigenlijk super goed om te gebruiken. Maar alsnog, zonder kan ik er ook om mijn leven. Oh shit. Tijd om naar de farm te gaan. En om de trash in die machine te doen. Tijd om te bidden. Yes, go sleep for the night. Oeh. Oké. Level 5 farming. Rancher. Ik mag ook voor kiezen. Animal produce worth 10% more. Of crops worth 10% more. Ik ben meer van de crops van het op dieren. Wordt binnenkort wel iets dat ik ben gaan doen. Alleen crops ga ik toch om blijven doen. Oké. Crab pots heb ik er 4 van, meer ga ik niet nodig hebben dus. Vissen zijn 50% meer waard. En trouwens in ieder geval gewoon tot de volgende keer.